Boukje en Yveske. En Silke en ik. Yvonne. Kom krabben. Kun je dat dan? Goed zo. Nee. Nee. Goed zo. Ja. Oh, nee, dat zit eigenlijk niet. Goed zo. Ah, zo. Nee. Nee. Denk eraan. Goed zo, braaf. Denk eraan. Nee. Goed. Kun je zo en bijna staan? Ja. Dan kijk nog aan. Even jas in. Dan kijk ze weer even zijn op. Goed zo. Braaf. Stoppen.
Oké. Oh, dat is echt laag. Ja, toch? Ja. Kijk even deze step. Nee. Dat is ook niet goed. Ik denk wel dat we nou dit beeld hebben, maar dat is het niet. Goed zo. Ja. Hallo? Nee. Goed zo, braaf. Goed zo. Dat niet, hè? Oh, ik dacht een vers zit maar even. Je bent wel iets van wat. De adem alweer nog van zijn borden en stuk. Deze ik nog? Ja. Is daar al wat in? Nee, is maar uit. Ja, dat is al niet. Goed zo. Die van de tijden is er nog iets? Ja. Zo goed? Ja. Hij is super relaxed. En nou, gewoon goed. Mooi. Ja. Maar ja, ik wil niet net te vol het land, want hij is wel wat rijden. Ja, dat is natuurlijk. Maar de basis een beetje kent. Ja. Wel leuk, dan heb je gewoon een leuke projectje. Ah ja, in plaats van alleen maar jonkies. Ja. Vind ik leuk, aan oors. Dit is precies waar ik het nu gekozen heb. Een beetje stoffig.
Super, ja. Heel verrassend. Moet ik altijd doen dan. Zullen we even hier dat zetten? Ja. Dat zal wel heel gezellig worden. Ja, vind ik niet. Oh, dit zijn groot, hè. Ja, ja. Zie je groter als je het dat? Ja. Zit daar, ja, Het zit hier helemaal. nou ja. Hoe zal maar dat je ervoor, hè? Ja, ik denk. Ja, ik zit met oren. Maar dat zit zo mooi in vast. Ja, klopt. Die ik wel, hè? Ja. Ja, dat is allemaal heel. Dat kruid hij volle maan en die dikke zak. Ja. Ja, en zij had Jess ook al hier in blonken. Oh ja, dat is nu nou nooit hoor. Was haar, of zo. Oh, wat grappig. En Belle had hem aan om het zwart auto. Ja. Zo. Nou, ik denk eerst even vriendjes maar willen. Ja. Slim. En dan als laatste maar sproeien. Ja.
Zo. Nee, dan had ik even wachten wat te doen. Ja, nog maar even, ja. Want of we het begint dan haal ik maar de voetbal als dat lukt. Ja. Dan wel wat laten hoor. Jongens, neem ik een start toe weer. Ja. Nee. Ja, goed. Goed zo. Ja. Goed zo. Super. Bravo. Ja, goed zo. Beter hoor. Achterin proberen. Ja. Goed hier, ja? Goed zo. Bravo. Zo, nou ik gewoon nog een keer even borstelen. En dan deel zetten wanneer de stoot was. Ja, zo beter. Dit allemaal los. Als je op deze manier deel zet. Ja. Dan, want als het eerste is, dan zet je een deel, dan kan je alsnog eens koppen. Ja. Dus als we hem hierin, dan is die zo veilig en dan gaat hij maar koppen wat hij wil. En als hij zo, dan heb je. Ja. Goed zo. Nou, ze doet het al braaf. Ja toch? Eigenlijk al ik heb wel. Ja, zeker. Met bellen doen het ik braver als de vorige keer. Ja, maar wel hè, die de vorige keer een beetje bang voor te spreken. Ja. Oké. Goed, eerst donker dan. Ja. Oh, daar. Goed zo. Bellen. Even één. Zo, heel wat leer van de vorige keer. Echt hoor. Vorige keer is het echt schieterig. Ja, maar we willen nog net. Op welke kant zou de maan dan? Ik denk dat we rust zijn. Dat is weer wat dikker. Ja, je hebt er inderdaad wel wat in. Nou, maar. Nou. Daar. Hup.
Right. Oké. Goed zo. Oké. Zij krijgt zo'n dikke stuk als u niet. Ja? Ja. Wel mooi. Ja. Hoe is het met deze? Nou, ik heb nog niks geleerd van. Dus ik zal er wel even een berichtje doen. Want vanaf nou... Ik heb haast wel zien dat ze erachter zit. Of net. Ja. Maar ik zal een berichtje sturen. Oh, dat is erachter is. Dat is goed Ja. mooi. Ja. Net ze plukken in de eren. Nee. Volgens mij vind je dat wel lekker hebben. Alweer toch? Ja, zeker. Maar dan is ik maar lekker skin. Ja. En vanaf 10 beginnen ze te planten. Dus ik Ja. wel doucht. Ideaal. Te hebben. Maar we hebben ze eigenlijk net weer verdienen te Nee. Ik vind nog steeds graag een kleurtje. Dat is Ja. nog nooit opgevallen. Nee? Nee. Sommigen van het al.
voordeel dat deze voor jou echt lelijk binnen. Ja, maar ja, dat is omdat we ze zo van aandacht Ja, houden. klopt. Zo hebben ze makkelijk. Ja. Nou, kleden? Ja, goed zo. Ik vind het echt nog steeds ongelooflijk dat het zo druk is. Zo het lekker? Yes. Kom eens. Nou, doei. Kom maar. Yay.